Hoe gaat het met jou? Prima. We zijn in het ziekenhuis. Denise die loopt al een paar dagen een beetje door. Dus we gaan er even behandelen. We gaan het infuus, schat. In je privékamer. Kijk nou, wat een mooi uitzicht. Niks te klagen hier. En dan gaat zo, hè? Bloep, bloep, bloep. Ik voel het ook gewoon. Wat? Wat voel je? Dat het in mijn lijf gaat. Nou, lekker toch? Even je vocht weer op peil. Waarom het gaan filmen? Gek van jou. Zit erop. Dan ging ik slapen. In het ziekenhuis. Gezellig met z'n tweeën in het ziekenhuis ben. Dat is best leuk, hè? Nou, ik ben ervaringrijker. Ja. Nou, hoe gaat het? Ja, het gaat wel. Hopelijk blijft het zo dat het beter gaat. Je hebt een voorraad aan pillen bij je. Ja, ja. Hele tas met pillen. Top. Nou, omdat ik zelf niet meer bijhoud wat ik allemaal wel en niet film, doe ik net alsof dit de opening is van de video. We zijn dus net in Peru. Denise die is uit het ziekenhuis, hartstikke fijn. We staan hier op het mooie middenplein. En vanuit, we zijn dus in Cusco in Peru. En vanuit Cusco kan je eigenlijk een beetje de highlights doen. Machu Picchu, Rainbow Mountain, Secret Valley, nou dat soort dingen. Dus de Inca's komen hier tegemoet. En het is heel schattig, ik weet niet of je het op de achtergrond ziet, er zijn allemaal kids die zijn aan het leren dansen hier buiten. Nou, toch leuk dat ze hier nog wat aan folklore doen, toch? En ook aan deze kant. Een ander goed nieuws is, want in Bolivia hadden ze het niet, ze hebben hier weer McDonald's. Dat vind ik super fijn. Maar je hebt hier dus een Mackie en een KFC en Starbucks. In Bolivia heb je het allemaal niet. Je hebt Burger King. Dat zijn natuurlijk wel belangrijke dingen die je moet bijhouden als je op reis bent. In Peru hebben ze Inca Cola. Dat mogen ze alleen maar maken in Peru, heb ik gelezen. Coca-Cola heeft wel gejat trouwens, want het is gewoon van de Coca-Cola Company. Maar ze mogen het nergens anders maken. Ik heb geen idee hoe het smaakt. Het is dus niet ruim, maar dat is wel zoet. Ja? Oh, dit is wel lekker. Smaakt het naar cola? Nee, Maar smaakt het wel naar? ik weet niet waar ik dit mee moet vergelijken. Nee. Geen idee. Leuk hè? Heel leuk. Heel mooi. Hier beneden ligt dus iets van de Inca's, maar er staan hier nergens informatiebordjes. Dus ik moet even googlen waar ik nou precies naar kijk. Maar dat gooi ik hier gewoon in de voice-over onder en dan weten jullie het ook. Het ziet er wel heel vet uit. Een soort Inca graancirkels. S'avonds feestje hier zo. Eigenlijk zijn al deze steden zijn elke dag heen. Oh, gezellig. Nou schat, stel het maar. We gaan in de trein naar Machu Picchu. We gaan met de trein naar Machu Picchu. We zijn nu in een dorp waar we opstappen en met een hele... We worden in een soort Efteling bleef ik geknald inderdaad. Op naar Machu Picchu. Picchu. Ik heb geen idee, maar je mag geen Machu Picchu zeggen, dat is niet goed. Dan heb je het over je pik. Machu Picchu. Is dat goed? Ja.
We zijn aangekomen in Machu Picchu. We staan eigenlijk gewoon nu weer in het regenwoud. Dat merk je ook wel, want het regent. En we zien hier weer hartstikke groen en de plantjes en zo. Oh, vet shit. Nou, staan we er al, 5 uur 's ochtends is het. Op het busstation in Machu Picchu. We hebben gevraagd of we wat gaan zien, wederom, want hij heeft natuurlijk op onze highlights. Ja, nou één ding. Het is hier niet droog. Ik heb even online gekeken. Het zou zo moeten zijn en blijven. Tot 12 uur. Nou, fingers crossed. Nou schat, je bent binnen. Nummer 2. De tweede van de dag. Nou. Dan zijn we al, de entree van de stad. Nou jongens, daar staan we dan. Machu Picchu, of hoe moest ik het zeggen? Oh, Machu Picchu. Zal ik in deze video telkens een kruisje en een veetje zetten als ik het goed zeg. Machu Picchu. En we hebben geluk nog, want er zitten heel veel toeristen achter ons. Dus dit is misschien wel de laatste kans dat ik een shot maak waar het net lijkt of we hier helemaal alleen zijn. Mooi hè? Heel mooi. Ze hebben er ongeveer 100 jaar over gedaan om die stad te bouwen. En die Spanjaarden, toen ze er binnenkwamen, hebben we hem nooit gevonden. Want ze hadden heel slim de routes hier naartoe hadden ze afgebroken, omdat ze wisten dat de invasie bezig was. Alleen het probleem was toen, is dat ook de logistieke route naar de stad voor voedsel en zo was ook weg. Dus uiteindelijk kwamen ze hier zonder voedsel te zitten en brak ook nog eens de pokken en dat soort dingen uit. Dus daarom zijn mensen uiteindelijk hier weggegaan en zijn waarschijnlijk ook mensen overleden. Nou, toen hebben ze het ergens in 1900 zoveel, 1918 of zo, hebben ze dit gevonden. Het was helemaal begroeid. En nou, ze hebben alles weggekapt en toen kwam eigenlijk die stad tevoorschijn. Want men was op zoek naar de verloren stad van de Inca's. Nou, ze hebben hem gevonden. Hier ligt hij, Machu Picchu. Zover de geschiedenisles van Marijn. We gaan weer verder met de video. Hoi! Een deel bestaat natuurlijk uit de stad en een heel groot deel heb je van die terrassen. Die vooral ook hielpen tegen dat hele boel naar beneden storten. Had ook nog een andere functie. Daar konden ze landbouw op doen.
Dus gewassen opdoen. En ook vee. Dus de hele stad is omringd met allemaal van die terrassen. En zo hielden ze zichzelf eigenlijk in leven. En er loopt één kanaaltje, die ga ik zo meteen nog hopelijk, want ik heb hem al gezien, nog een keer vinden. En die komt helemaal van hoog uit de bergen. En daar komt al het water vandaan. En het stroomt zo hier naar binnen. En dan kan je op verschillende plekken je water pakken. En zo kwamen ze aan water eigenlijk. Zo, we lopen nu naar de Inca Bridge. Ik heb geen idee wat het is. Die is wel een beetje spannend, want het staat nog wel een muurtje natuurlijk. Maar je moet hier niet naar beneden flikkeren, zou ik maar zeggen. Het is een beetje diep. En dan moeten ze daar beneden, daar. Is dat dan de Inca brug? Ik probeer me aan te wijzen. Ja, dat. Ja, dat moet wel. Maar ik snap niet meer waarom dat een brug is. Waarom hebben ze dan de stenen niet hoger doorgebouwd? Nee. Maar het loopt dus helemaal door langs die rand. Het is nu wel helemaal begroeid. Maar dat is een mooi dodemanspaadje die ze daar hadden. Vraag me af hoeveel Inca's hier gestorven zijn. Tijdens de bouw of daarna? Ik ben er ook weer, jongens. Beide. Alles Hoe voor vinden jullie mijn strik? Een Inca-strik. Leuk hè? Ja, die maalden ze toen ook al elastiek en zo. Net als mijn hoedje. Ja. Nou, is echt top hoor. Nou, we gaan vandaag weer een stukje lopen. Denise weet waar naartoe. Dan hadden we weer van Lawa. Ik heb geen idee. Waar gaan we naartoe? Lauwer. Oh, naar Lauwar. En Lauwar ligt daar. Nee, niet van daar ligt de stad. Dus we gaan helemaal langs die bergwand die daar loopt. Gewoon helemaal lopen. Zo naar beneden. Over de brug. Nou, hartstikke mooi vallei toch? Het schijnt de diepste vallei van de wereld te zijn. En moet ik wel zeggen dat ik in alle video's inmiddels al veel dingen heb aangestipt die het grootste, diepste, het droogste, het natste waren van de wereld. Dus ik geloof er inmiddels geen droom meer van. Maar het is dieper dan de Grand Canyon. Maar het is wel minder groot dan de Grand Canyon. Maar het ziet er wel mooi uit, mooie berg. Best een stukje gedaan. We stonden er helemaal daar. En nu zijn we hier. En we moeten naar Ant. Aan de verte die het dorpje ligt. Zo, zit je mooi in je tent? Alles in de tent. Zit je hier in een woestijntent? Dat is wel mooi. Ja, toch? Heb je achter je gekeken? Ja, ik heb achter me gekeken. Kijk, we're in the middle of the desert. En dan gaan we als het goed is zo meteen van
Sandboarden. Leuk hè schat? Je kan ook sand skiën trouwens. Ik heb de schoenen zien staan. Ik heb in de buggy gehad. Ik weet niet, ga een parachute springen of zo. Nou, midden in de woestijn in een zwembad, hè schat? Lekker hè? Lekker man. Mooi. En In de achterval, hè? Vind je het mooi? het is heel mooi hier. We hebben goed weer. Hoe is het mogelijk? Goed weer en maai. Het is een waterval. Waterval. Vind je mijn nieuwe band? Ja, echt heel kleurrijk. Heb ik al gezegd dat ik het allersexiest aan jou vind, die band? Dat weet ik. Ik zag daar een meisje op een hoofdbank, ik denk die is voor mij. Maar het is echt heel mooi hier. Het is heel Ja. idyllisch. Rustgevend. Allemaal bloemetjes. Groen. Net Oostenrijk. Watertje. Ja. Zijn we lekker aan het hiken vandaag? We gaan daar naar boven. Ik denk eigenlijk alleen deze heuvel op. Daar is denk ik achter het meer. Dan zie je de gletsjer, dan kan je ook langs het meer lopen. En dan hoop ik, als het even kan, dat ik nog die drone naar buiten kan knallen. Dat gaan we zien. Nou schat, je hebt het gered. Ja man. Toch wel pittig met die hoogte. We zijn inmiddels in Lima. Hier ga ik niet heel veel beelden schieten, want het is gewoon een westerse stad waar verder niet heel veel te doen is. Maar één dingetje dan wel. We zijn in het kattenpark. Ik weet niet hoeveel katten hier lopen, maar heel veel. Kijk, hier zijn er al 2. Denise vindt hem te gek. Daarachter ligt even kijken hoor, het is een lastig spiegelbeeld. Daar liggen we een rode. Zo leuk!
Voor de rest is dit wel de meest westerse stad waar we tot op heden zijn geweest. Santiago eigenlijk ook. Maar Lima kent er ook wat van. Het voelt een beetje Amerikaans op sommige plekken. Maar op zich een moderne stad. En voor de rest is hier geen drol te doen. Maar wel het kattenpark. Wow. Ik ben lekker naar de voetbal. Chaos. Eén grote chaos, joh. Moet je kijken, die hele stad daar, joh. Het is één grote bende. En we gaan biertjes kopen. Biertje. Lekker biertje. Vendo Oriente. Wat een chaos. Heb je je kaart al kwijt? Nee, Vendo